Ik ga de stofzuiger al even om werk zetten. Zo. Zet hem op, jongen. Zet hem op. Famke maakt heel mooie tekening. En het wow. Je gebruikt nou wat deze en deze ga ik opleggen. Oh ja, dat is heel netjes bezig. Sint Maarten, Sint Maarten, de koeien hebben staart. Goedemorgen en hij rijdt een nieuwe vlog. Ik ga de stofzuiger al even om werk zetten. Zo. Zet hem op, jongen. Zet hem op. Dus die zet ik altijd maar s'avonds even om. Dat scheelt altijd wat, vooral mijn beesten in huis. Ben ik dat beesten hier natuurlijk val kwijt. Op de planning van Joet. Ik ga wat kleren verkocht. Die heb ik inpakt. Dus die zal ik even opsturen. Die maakt even de labels maak ik nog even uitprinten en dan kan die opsturen. Ik ga een boodschappenlistje, want Ildo is bijna hier. Dus even wat boodschappen vast voor de jidje en wat gewone boodschappen met ik halen. En voor de rest wat huishoudelijke dingen. De wasken, dat soort hemeldingetjes. Jiske gaat er al even uitwest. Die light jif van Pampers. Die is kapot. Stofzuigen, dat is zijn ding. Ik zal even de beesten aan en dan de pakketjes opsturen. En ik neem je het bij mij. Oh ja, via het net te abonneren en even een blauwtje omheen. Ja jongens, hè? Dankjewel. Van de midje trouwens, moet ik zaken en jaren uitkwallen hebben. En dan moet ik eens bij hun even een lampionmeidje. Want het is haast Sint Maarten. Dus dat lijkt me wel even heel leuk. Het is hoenewaar, vies waar. Dus ik denk mooie knutsel met je meidje ervan. Ik ga de verzendlabels uitprint. Dus ik zet de pakketjes nou even inleveren. Dan kan die naar de nieuwe eigenaren daar. En dan ga ik om boodschappen. En even iets van lampionnenspul voor de jeugd. Ik heb familie leuk knutselen. A few moments later. De boodschappen ga ik binnen. En ik zal nu nog even zien om lampionnenspul. Want hier is het daar net. Dus ik ben nog even bij een orenwinkel. En ja jongens, hier mij weer voor. Jee, joepie, joepie, joepie. Het moelkapje. Wie dan gewoon maar weer voor. Nog wat spul van heel hier help. Plakjes, ballonnetjes. Nou nog even een knutselspulsje. Zo, nou. De tijd is weer binnen. Ik krijg heel veel leuke knutselspul van, dus dat maakt wel slag hier. En ik hier op Pinterest zien dat ze mij bakpapier steeds met de gatjes opvulden. Werd het achter een beetje terug in de schintjes. Dus ik ga bakpapier mee op. Ik maak gast Ildo ophellen en jaren en zaken. Maar ik denk ik wil je nog even zien. In ieder geval wat ik van Ildo haar jidje kocht. En het knutselspul dat ik je maak zien maar jaren en zaken. Dus dan kan hun dat mooi uitpakken. Is dat ik even zien. Maar dit hier ik van Ildo haar jidje. Vlagjes. Kerstjes. Nou, ik hoef nou nog maar één natuurlijk. Ik had een taart meidje litten bij Anke. Dus die kan ik morgen middag ophellen. Dus dan laat ik die wel zien. En dat wordt ook een beetje roze met goud. Dus ik ga roze en gouden ballonnetjes. En dit is ook roze met goud. Ik denk, dan gaan we het een beetje in hetzelfde thema. Dat is wel leuk. Nou, mijn famke, dan kun je de roze gouden kant op. Nou, vind ik wel leuk. Oeh, en ik hier nog een kaartje van Ilda. Zit hier nog in, denk ik. Zo. Je kan haar ze wel even mijn zaken en jaren scrollen. Zaken gehad van muziekkaarten. Nou, ik denk dat is dit zo wel leuk. En ik denk dat Ildo het echt wel leuk vindt. Ik ben benieuwd hoe lang het er heel breed met Ildo, maar ach, dus die mama even scrollen. Ik ga al het knutspul wat ik hier heb, je deadline, placement met deze kleur. En dan aan ze nog even de tas pakken met de jeugd. Even een lampionnetje. Ik kan er nog 10. Nou, ik ga hier een tas vol geworden. Maar dan deze. Hier is het staan. Zie maar eens even wat erin zit. Ja, zal ik die stoeltje op de kant zetten? Dit is slingers. Zo, die haast echt een glitter. Ja, let lusje wat wel je had. Dus, En dan echt al die knutselspul, bakspul. ja, dit is het bakpapier. Die boeken er tussen. Ja, deze is erin glitter goud. En karton. En grut karton. Gekleurd karton. Even shit. Wat had ik van je uitprinten, jongens? Een van Mito maakt een lap. Nee, een dino en... Wat er nog hier? Een pompoen. Een dino en een pompoen. En voor de jaren. Een unicorn en een vos. Een unicorn en een vos. Maar ik heb net niks meer, want dan ben je alle stokjes op.
maakt het dan niks uit, want de stokjes kun je wel wisselen. Dan hingen ze hem de ene keer in de ene en de andere keer in de andere. Dat maakt het niks uit. Je unicorn maakt je verloren. Oh, unicorn verloos. En dit van Ildo de... Dan, men maakt het wel in voor Ilda, een unicorn. Nee, ik wil niet van Ildo. Ik wil je van Ildo maatje. Ik weet hoe lang als toen het knutselen leuk vindt. Dus ik denk als toen in je maken gaat, best wel heel blij, denk ik. Ik wil een Ildo graag de dino jou. Nou, dat kan wel. Zie Wat gaat... Jiske had een kwastje vol. Lief poefka. Waar is die nog? Dit is voor de geiten. Kom. Nee. Nou, print ik even weer. Opzag. Ik hier eerst even het voorbeeldje. Want dit is een beetje mijn idee. En toen ik ze eerst lieds uitprint. Maar ik denk misschien is grut echt leuk. Dus ik ga zien lieds of in grut. Ik ga hier de unicorn. De pompoen. Die wil je van die? Ja, ik ga meerdere uitprinten. Ja, dus die hangen nog. Een dino. Ja. Een vas. Mijn verloren. En nog een unicorn. Dus dat is een beetje het idee. Ik denk dat het handig is dat we hem eigenlijk een beetje nijtekenen op een soort van grutkarton. Wat denk je? Dan is het wat steviger. Ja. Ja. Zitmaten, zitmaten, de koeien hebben staarten, de meisjes hebben rokjes aan. Daar komt Sint Martinus aan. Sinterklaas aan. Die komt er wel lekker, hè? Sint-Nicolaas aan. Zo. Famke is er echt al inmiddels. Hoi Famke. Is het lekker koest? Best nooit mooi een kleurje. Mooie vas. Nou, zullen we weer verder. We weer verder knutselen, jongens. Michelle het hoe mooi dat ze bezig binnen. Famke maakt een heel mooie tekening. En het Wauw. hier ga ik nou wat deze en deze ga ik ook leren. Oh, wat netjes zaken. En mooi oranje tussen. Ja. Oh ja, dat is heel netjes bezig. Roze. Ik kan nog... En Ildo is met dwarsken bezig. Ja. Zat er wel weer wat. En ik knip. Had ze nog geen dop? Zat er de dappen er net al, jongens. Het valt me niks aan. Als ik doe dit oranje en dan dit. Dat is de plek. Op de helft dit eruit heeft. Met die kantjes. Knip dat eruit. En dan heb je af te zien. Ja, dat liep dan die. En dan dit lukje eruit. Ja, ik zal wel met dit stukje. Dit stukje knippen. Dit en die en En misschien hier nog een licht stukje van de eten. Zo erin knippen. die. Ja. Dan komt het jachtwoord voor de eten. Famke is weer ophellen. Zaak Jaren die gaat even een korte pauze. Die gaan even voetballen. Ik moet straks net. Word voorzichtig, denk hem Ildo, hè. Wacht even, ja. En ik laat je hem even zien wat we tot nu toe dienen ha. Ja, dan gaat vast is al helemaal kleuren. En nu. Hier heb ik al bakpapier achter, voor zaken. En deze die heb ik nou opplakt. En mijn eigen, die stek al bakpapier. Dan heb ik glitters op die in. En de achterkant zit echt bakpapier achter. Ja, En leven dit zaken. doe je Nou, niet. mem, Ja, leven zaken. Wat is er? wil mem graag een Ildo ergens in de box of zo zetten, want die stoort dus te vol. Stoort hij hem een beetje te vol? Maar voetballen, Nee, maar als als aanskomt, voetballen komt iets in de hollen. ja, Een goed idee, dan krijgen we het in de box. Goed idee. deze. Oké, ik leg hem in de midden. En in de midden. Die twee box. Nee! Klein! Veel! Yes! Mis! Piepbal! Maar zo, lekker voetballen, Jaren. Robbie, dat is niet veel! We zijn alweer een stukje verder. Ja, dus met lijst ontknippen. Zaken zeg maar de eetjes bezig. Hier is al hier. Je laat ze aan en shield ze klepen. Of die doet de laatste Dit dingetjes. is heel stom. Wat was het voor stom? Omdat, dit is zo'n schattig eetjes, maar ja, wat enger. Dat is het enger, ja. Maar eigenlijk een beetje schattig, toch? Dus op de orenkant net, hè. Ja, Ilo, die had van nog een beetje. Met me eigenlijk echt gasbol.
Het is toch wel prettig werkjaren, hè? Ja. Doe Ik dacht, dat doen we het even, maar... Potje, tikkie heet. Dit is dubbelzidig thee. Ja, de dubbelzidig thee. Dat plakt aan beide kanten, hè. Oh, dit is zo stom leuk. En het plakt helemaal. Hoe vind je het Zelfs bezig? van de vakkant. Een lidstukje. Nou, als je dat klaar is, dan ben ik echt kleine kinderen erop. Sint Maarten, Sint Maarten, de koeien hebben staarten, de meisjes hebben rokjes aan, daar komt Sint Martinus aan. Oh, we gaan ze maken, dus dat ligt toch zaken. We gaan ze kleden, jongens. Nou, het wordt toch wel wat meer werk. Dit is de unicorn win, voor- en achterkant. Dit is verjaren, de vas, voor- en de achterkant. En die, de voor- en de achterkant. Wie ben er helemaal blij mee? Maar dat meidje wel, het kost meer dan denken. Dus wat voorbereiding is wel handig. Maar wat zullen we dan zeggen? Voor Is je... dit nou een leuke vlog? Abonneer Ja, zet een blauw toen kom mee. en via het net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon. Tot de